Dames en heren, hartelijk welkom hier in het gebouw van de Koninklijke Academie. Het is bijzonder leuk om te zien dat deze zaal bijna uit haar voegen past. Dat hadden ze blijkbaar niet voorzien in de 18e eeuw, toen dit gebouw werd opgericht. In 1953 voltooide Gerard Knuvelder zijn vierdelige handboek tot de geschiedenis der Nederlandse letterkunde van de aanvang tot heden. Na ruim een halve eeuw vond de Nederlandse Taalunie de tijd rijp voor een nieuwe geschiedenis van de Nederlandse literatuur. De zeven delen, onder hoofdredactie van A.J. Gelderblom en Annemarie Muschoot, zijn het werk van 12 vooraanstaande auteurs, onder wie 3 leden van deze academie. Ik noem ze even: Karel Porteman voor het deel over de 17e eeuw, Piet Koetenier voor het deel over de 19e eeuw en Hugo Brems voor het laatste deel over de tweede helft van de 20e eeuw. Eigenlijk zijn er 4 leden van deze academie betrokken bij deze geschiedenis van de Nederlandse literatuur, want een van de 2 hoofdredacteuren is, zoals ik al zei, Annemarie Muschoot. Geschiedenis van de Nederlandse literatuur is geschreven als doorlopend verhaal dat alle recente vondsten en de nieuwste wetenschappelijke inzichten bevat. Het is een reeks die niet alleen bedoeld is voor specialisten, voor Nederlandici, maar het spreekt ook een ruim publiek aan. Van de 7 delen zijn er momenteel, nadat dit deel hier gepresenteerd zal zijn, al 5 verschenen. De nog ontbrekende 2 zullen de 18e eeuw en de eerste helft van de 20e eeuw behandelen. En dan zal er nog een 8e deel zijn, dat het werk zal zijn van de hoofdredacteuren en dat een soort van verantwoording zal zijn van het hele project. Frits van Oostrom, die we hier vandaag mogen verwelkomen, is de auteur van het eerste deel dat uit 2 boeken bestaat. Stemmen op schrift, vanaf het begin tot 1300. Dat is verschenen in 2006 en de meesten onder u kennen het waarschijnlijk. En wat vandaag wordt gepresenteerd, een tweede kloeke boekdeel, Wereld in woorden, van 1300 tot 1400. Frits van Oostrom hoef ik nauwelijks voor te stellen. Sinds hij de ACO Literatuurprijs heeft gewonnen voor zijn boek Maarlands Wereld, is zijn bekendheid ruim genoeg om zich niet alleen te beperken tot Nederlandici, maar hij is ook een lieveling geworden van het grote lezende publiek in de Lage Landen. Hij was 20 jaar lang hoogleraar oudere Nederlandse letterkunde aan de Universiteit van Leiden, gasthoogleraar aan Harvard University en is sinds 2002 universiteitshoogleraar in Utrecht. Hij won zoals gezegd de ACO Literatuurprijs, maar ook de Spinozaprijs, de belangrijkste Nederlandse wetenschappelijke onderscheiding. Daarnaast was hij onder meer voorzitter van de commissie die de Canon van Nederland ontwierp en president van de Koninklijke Nederlandse Academie van Wetenschappen uit Amsterdam. Zijn bekendste boeken zijn Het Woord van Eer, 1987, waarvoor hij de Wijnands-Frankenprijs kreeg, en het reeds vermelde Maarlands Wereld. Er zijn nog andere sprekers vandaag die op het programma staan. U heeft dat programma waarschijnlijk. En ik zou ook even een woordje willen zeggen over Annemarie Muschoot, ons medelid. Zij was tot haar emeritaat hoogleraar moderne Nederlandse literatuur en algemene literatuurwetenschap aan de Gentse Universiteit en oefende onderwijsopdrachten uit in Philadelphia en Londen. Ze schreef ontelbare bijdragen over moderne Nederlandse literatuur,
voor tijdschriften, maar ook voor essaybundels en staat bekend als eminent publiciste over Karel van de Woestijnen en Cyril Buysse. Ze is sinds 1983 bezieler van het Cyril Buysse-genootschap. Jozef Janssens dan, emeritus hoogleraar en gewezen vice-rector van de KU Brussel, leidde het team dat instond voor de fel opgemerkte facsimile-uitgave van den Vos Reinaerde, het Comburgse handschrift, verschenen bij het Davidsfonds in 1991. Onder zijn talrijke wetenschappelijke publicaties vermeld ik In de schaduw van de keizer, Hendrik van Veldeke en zijn tijd, verschenen in 2007 te Zutphen. En hij wist een ruim publiek te bereiken met zijn cultuurhistorische studies, Spiegel van de middeleeuwen en De middeleeuwen zijn anders, waarin hij op een overtuigende en indringende manier bepleit dat men de middeleeuwen ten onrechte ziet als een periode bij uitstek van obscurantisme, vrouwenonderdrukking, heksenvervolging, de aarde als platte schijf en alle mogelijke primitieve barbarij. Vooraleer deze sprekers aan het woord zullen komen, geef ik het woord aan de uitgever van het boek dat we vandaag presenteren, Maai Spijkers van uitgeverij Bert Bakker. Ik zou toch graag in dit eminente gezelschap het woord willen richten tot onze auteur Frits van Oostrom. Want het is, beste Frits, het is een grote eer hier ook namens je uitgeverij een welkomstwoord tot jou te mogen richten. Want het is onmiskenbaar dat wij hier vandaag een absoluut hoogtepunt in jouw oeuvre presenteren. Maar ik geloof dat ik anderen niet tekort doe. Nou, misschien Herman dan een beetje, Herman Pleij, want dat hoort ook een beetje bij elkaar. Frits en Herman. Als ik zeg dat het ook onmiskenbaar een van de hoogtepunten is in de geschiedenis van onze uitgeverij. Jouw jarenlange verbondenheid aan de uitgeverij was en is immers ook van belang voor onze uitstraling. Was dat al duidelijk toen ik jou eind jaren 80 opzocht op een late vrijdagmiddag in een verlaten letterfaculteit aan de Witte Singel? Ik had je aangeschreven in verband met een berichtje in literatuur dat jij werkte aan een boek over de hofcultuur. Niet alleen het onderwerp, maar ook het feit dat je als zo buitengewoon jong hoogleraar was geworden intrigeerde me. En ook je benaderbaarheid. Het kwam goed uit dat jij op jouw beurt ook wel eens wilde weten wie ik was. En uit dat allereerste gesprek kwam helaas weinig concreets, ook al hadden we wel meteen een certain liking voor elkaar, zoals de Engelsen dat zo mooi zeggen. Maar je zat helaas al onder contract bij een andere uitgeverij. Als doekje voor het bloeden schoof je mij een dikke Duitse studie over de middeleeuwen toe. Die heb ik toen verder echter maar laten zitten. Een paar jaar later had ik meer geluk. Ik wist je met je NLCM, Nederlandse Literatuur en Cultuur in de Middeleeuwen, aan ons te binden met als kroon Maarlands Wereld. Dat niet alleen geweldig werd besproken in de pers, maar ook een uitzonderlijk commercieel succes werd. Toen al verzilverde je de belofte die ik vervoelde op die druilerige vrijdagmiddag in Leiden. En je was nog maar begin 40. Met intense energie en de discipline van de middeleeuwse monnik werkte je door. Terwijl je daarnaast grote faam verwierf, zoals net al opgewerkt werd, als voorzitter van de Kanoncommissie en als president van de KNW. Nadat je je medewerking had toegezegd aan het grote project Geschiedenis van de Nederlandse Literatuur, besloot je dat jouw bijdrage twee delen behoefde. En vandaag presenteren wij het tweede deel, Wereld in Woorden, een geschiedenis van de Nederlandse literatuur van de waanzinnige 14e eeuw. Je bleek opnieuw een voorbeeldig auteur die zich hield aan alle gemaakte afspraken voor het inleveren van de kopij. En ik kan u verzekeren, wij maken wel wat anders mee. En met een arendsoog voor het hele productieproces bleef jij waken. Wij zijn erg trots op je, Frits. Zoals de NRC al berichtte in zijn voorschouw op het boekenseizoen voorjaar 2013. Het absolute hoogtepunt van het komende seizoen is zonder twijfel het magnum opus van Frits van Oostrom over de geschiedenis van de Nederlandse letterkunde tussen 1300 en 1400. Ik feliciteer jou
En ik ben maar zo vrij, ook onszelf, met dit magistrale boek. Wij zullen alles inzetten om het in Nederland en België tot het succes te maken dat het zo verdient. Dank jullie wel. Alweer een schot in de roos. Zo zou men het nieuwe boek van Frits van Oostrom kunnen noemen. Wereld in Woorden, het tweede deel van het overzicht van de Nederlandse letterkunde in de middeleeuwen, is een boek dat, zoals de meeste eerdere boeken van Frits van Oostrom, een groot en enthousiast lezerspubliek zal weten te bereiken. Omdat het zo goed geschreven is en vertelt, omdat het zoveel nieuws onthult over die waanzinnige 14e eeuw in de Lage Landen en omdat het zo verrassend veel banden toehaalt tussen heden en verleden. Geachte toehoorders, staat u mij toe om deze en nog andere redenen een kort eresaluut aan Frits van Oostrom te brengen. Ik doe dat mede in naam van Arie Gelderblom, zoals u weet co-hoofdredacteur van de Nieuwe Literatuurgeschiedenis, waarvan het boek dat vandaag zijn openbare leven begint, samen met het reeds verschenen eerste deel Stemmen op Schrift, een onderdeel vormt, zoals u natuurlijk ook al weet. De bestuurscommissie van deze academie heeft mij verzocht de bijzondere verdiensten van Frits van Oostrom in het licht te stellen. Tegelijk werd mij gevraagd ook aandacht te schenken aan het belang van de hele reeks. 3 van de oorspronkelijke 9, nu zijn het ook al 11 auteurs geworden van deze literatuurgeschiedenis. Hun namen zijn daarnet al genoemd, zijn, zoals u hoorde, lid van deze academie. Ik wil dus, om dat bij elkaar te brengen, in de weinige minuten die hiervoor beschikbaar zijn, wijzen op de rol van Frits voor in en voor de hele reeks. Ik kan en ik wil namelijk getuigen dat het advies over een nieuwe literatuurgeschiedenis dat in het najaar van 1996 door de toenmalige Raad voor de Nederlandse Taal en Letteren werd uitgebracht aan het Comité van Ministers, in feite teruggaat op een wens die eerder al werd geopperd door Frits van Oostrom zelf. Wat weinigen nu nog weten, laat staan beseffen, is dat hij toen, in 1995 al, bezig was met zijn overzicht van de middeleeuwse literatuur. En dat hij ook toen al heeft gewezen op de mogelijkheid dat de Nederlandse Taalunie niet alleen voor de studie van de taal, maar ook voor de letterkunde zou bijdragen aan de ontwikkeling van deugdelijke instrumenten voor het onderzoek. Naast de ondersteuning van de ANS, het Groene Boekje, het WNT, leek het vanzelfsprekend dat dit rijtje zou worden aangevuld met een standaardwerk op het gebied van de literatuurgeschiedenis in de Nederlanden. Een boodschap die door mevrouw Greetje van den Berg, op dat moment algemeen secretaris van de Nederlandse Talenunie, zeer ter harte werd genomen, wat resulteerde in de u bekende studiedag in 1997. Het grootste project kreeg daar een ruime consensus en een zeer breed draagvlak. 2 van de 6 delen, ook dat is al een paar keer gezegd nu, zijn van de hand van Frits van Oostrom. Ik wil daar nog iets over zeggen. Dat het voor het overzicht van de literatuur in de middeleeuwen, dat daar 2 delen voor nodig waren, in plaats van 1, is een uitzondering in de reeks. En heeft ook onder de auteurs en de leden van de adviesraad, die als klankbord optraden voor de auteurs, een pittige discussie uitgelokt. Vandaag, nu het tweede boek er ligt, kunnen we alleen maar dankbaar zijn dat Frits de ruimte heeft genomen en gekregen die hij nodig achtte. Frits van Oostrom is niet alleen een geleerde die op een aantrekkelijke manier zijn kennis overbrengt, hij is ook een schrijver die zijn publiek weet te boeien met zijn vertelkunst. Hij gaat ervan uit dat de verhalende aanpak die dwars staat op de behoefte aan een encyclopedisch informatief overzicht de enig mogelijke is voor de beschrijving van de vroegste periode.
In directe samenhang met deze keuze, keuze voor de narratieve geschiedschrijving, is de ontwikkeling van een persoonlijke visie en het loslaten van de door sommigen angstvallig bewaakte eis om waardeoordelen te vermijden. Van Oostrom is een enthousiasmerende, bevlogen geschiedschrijver die elk scherfje opraapt en bekijkt met verwondering en die de groten, hij noemt ze woudreuzen, van onze literaire geschiedenis benadert vanuit nieuwe perspectieven, steeds alert op hun betekenis voor vandaag. In dit genereus geschreven overzicht werd elk nieuw gevonden kruimeltje ruimhartig toegevoegd aan de goudklompen van de als klassiek overgeleverde teksten. De nieuwe literatuurgeschiedenis van Frits van Oostrom is daarom groter geworden en breder. Ze beschrijft de literatuur als onderdeel van de cultuur. Frits van Oostrom heeft, zoals hij het zelf formuleert in het eerste hoofdstuk van Wereld in Woorden, een synthese beproefd van het, ik citeer hem nu, het gecomposteerde weten van vele generaties onderzoekers. Einde citaat. Maar hij brengt ook veel nieuwe vondsten. Hij legt verrassende nieuwe accenten in een verhaal waarbij vooral en ook verbeeldingskracht komt kijken. Jan van Ruusbroek, Jan van Boendalen, de Kronieken, de Abele Spelen, het handschrift van Hultem, dat laatste ook wel de nachtwacht van de Middel-Nederlandse letterkunde genoemd. Ze krijgen hier het gezelschap van vele anoniemen. En zelfs het straatrumoer van marktkramers dringt even door. Hij gaat ook uitgebreid in op niet eerder in een literatuurgeschiedenis beschreven tekstsoorten, zoals de liefdesbrief. Maar hij heeft het ook over muziek en plaatst de literatuur te midden van het dagelijkse leven, met de jacht, de eet- en de feestcultuur. Van Oostrom heeft zorgvuldig moeten selecteren, maar ook op vindingrijke wijze heel veel toegevoegd. Hij ziet de 14e eeuw als een eeuw van versplintering en expansie, waarin alles schuift en gist en vertrouwde verhoudingen vervagen. Dit laatste een citaat alweer. Het is een eeuw waarop het voor de onderzoekers van vandaag lastig is wat te krijgen, wat ook bij hem, zelfs bij hem, momenten van twijfel heeft gebracht, maar waarop hij met een meesterlijke zwier uiteindelijk wel greep heeft gekregen. Dit eerste hoofdstuk is meteen al een krachttoer, omdat het een opmaat is voor het hele boek. Het geeft op een wervende manier aan waarom die onbekende en verwarrende 14e eeuw zo boeiend is. De hoofdstukken die daarop volgen, brengen in een hecht doortimmerd kader orde in de diversiteit en de variatie en nodigen de lezer uit tot een nieuwe blik. De 14e eeuw is niet een eeuw van verval, zoals wel eens werd beweerd, maar een eeuw van vernieuwing waarin de Nederlandstalige literatuur tot volle wasdom is gekomen en een internationale oriëntering heeft gekregen. En, niet onbelangrijk, het is een literatuur die via het leesavontuur van Frits van Oostrom ook voor de lezer van vandaag tal van aanknopingspunten blijkt te hebben. Getuigen de vele open en versluierde referenties aan bijvoorbeeld Arthur van Schendel, C.S. Notenboom, Luce Beyer, Marquez en vele anderen. De namen klinken volop door. Het boek haalt op die manier de 14e eeuw naar ons toe en nodigt uit tot herziening. Dit alles, in de woorden van collega Arie Gelderblom, dankzij, en ik citeer nu Arie, het vermogen om uit meestal karige gegevens een mooi verhaal te construeren, te reconstrueren, waarbij hij de focus soms net zo verplaatst dat de lezer iets helemaal nieuws te zien krijgt. En dat in een ogenschijnlijk moeiteloze stijl met treffende vergelijkingen tussen toen en nu. Tot zover, Arie. Ik wil daar nog aan toevoegen, tot slot, en met een wijds, alomvattend gebaar. Beste Frits, wij wensen jou en je nieuwe boek heel veel succes toe.
Dank u voor uw aandacht. Ik begin met een citaat. Dit is in 150 jaar de zevende keer dat iemand uit de wetenschap, stevast een man, wat daarom alleen al doet uitzien naar een achtste, een poging onderneemt om de Middel-Nederlandse letterkunde in een literatuurgeschiedenis te vatten. Na tweemaal Jongbloed, Kalf, De Winkel, Van Mierlo en Knuvelder, is het langer dan ooit stilgebleven in dit genre. Einde citaat. Met deze zin resumeerde Frits van Oostrom in 2006 de literair-historische activiteit binnen ons vakgebied. Het was het begin van zijn indrukwekkende stemmen op schrift, waarvan vandaag het beloofde en nog imposantere vervolg boven de doopvont wordt gehouden. Wereld in woorden. Niet enkel was het literair-historische bedrijf tot op heden een mannenzaak. Het was bovendien het bijna exclusieve domein van niet-katholieke Nederlanders. Van Mierlo vormde de uitzondering. Als jezuïet, hij staat hier, was hij terdege theologisch geschoold en als niemand voor hem in staat om de middeleeuwse religieuze letterkunde naar waarde te schatten. Als overtuigde Vlaming was hij bovendien een fervent propagandist van de superioriteit van het Zuid-Nederlandse literaire patrimonium. De middeleeuwen waren in zijn ogen in hoofdzaak katholiek Vlaams. En dit in de volle betekenis van die woorden. Diep vroom, gezagsgetrouw en rechtgelovig. Bovendien oorspronkelijk Vlaams, dat betekent het origineel en onafhankelijk bezit van dat vieren volk beneden de Moerdijk. Hij was zelfs aan een literatuurgeschiedenis beginnen te schrijven om de Hollandse Neerlandici van antwoord te dienen. En dan verschijnt er opnieuw een ongelovige Hollander aan het literair-historische firmament. Ik wil er hier vandaag geen ouderwetse België-Holland van maken, maar ik vermoed dat Van Mierlo bijzonder argwanend toekijkt. Ik sluit zelfs niet uit dat hij ons straks van wederwoord dient. En toch, bij nader toezien is de gelijkenis tussen Van Mierlo en Van Oostrom veel sterker dan we na meer dan 70 jaar zouden verwachten. Ze produceerden allebei, naar de normen van die tijd, schitterende luxe boeken, twee delen gewijd aan onze vroegste letterkunde. De gebonden editie van Van Oostrom heeft zelfs een prestigieus leeslintje meegekregen. Daarbij is Van Mierlo de eerste die zijn werk doorlopend voorzag van afbeeldingen. Hij nam tal van volbladillustraties op, waaruit zowel zijn belangstelling voor handschriften als voor de cultuurhistorische context spreekt, wat toch bij uitstek moderne tendensen zijn. Van Oostrom gaat daarin nog een stuk verder. Hij heeft 8 keer meer illustraties en verankert ze veel sterker in zijn betoog. Bovendien tovert de moderne techniek van kleurendruk zijn werk om tot heuse kijkboeken. Maar hier is de vergelijking uiteraard onrechtvaardig. De digitale typo en fotografie van dit moment bereikte een topkwaliteit die 70 jaar geleden ondenkbaar was. Zoals bijvoorbeeld blijkt bij de weergave van miniaturen uit hetzelfde Kopenhaagse handschrift van het leven van Ludgard van Tongeren. Om nog te zwijgen van de schitterende kwaliteit van de bladvullende afbeelding in de Brugse Apocalyps van omstreeks 1400. Er zijn nog meer gelijkenissen. Zowel Van Mierlo als Van Oostrom zijn bevlogen schrijvers. Ze worden allebei gedreven door grote fierheid voor ons middeleeuws erfgoed, al is die trots bij Van Mierlo, maar dat is bekend, eenzijdiger Vlaams ingekleurd. Maar ook Van Oostrom legt voortdurend de nadruk op het unieke, op het vroegste, op het eerste. De uitdrukking voor het eerst is zelfs een leidmotief in zijn werk. Het Brugse boek van den Ambachten is het eerste voorbeeld van een tweetalig conversatieboekje. Jan van Ruusbroek is de eerste schrijver die van het Nederlands vertaald wordt naar het Engels.
De Middel-Nederlandse Rose is de vroegste Europese vertaling van de Roman de la Rose. In deze vertaling verschijnt voor het eerst in het Middel-Nederlands het woord universiteit, zoals het woord boek voor het eerst opduikt in de Wachtendonkse psalmfragmenten van de 10e eeuw, het oudste boek uit de Nederlanden, de oudste Nederlandse tekst, enzovoort. Beide literatuurhistorici besteden overigens meer dan 100 bladzijden aandacht aan de literaire relicten voor onze eerste Nederlandse dichter, Hendrik van Veldeke. Het grote verschil tussen de twee Neerlandici ligt in hun tweede deel. Van Mierlo's tweede deel loopt tot diep in de 16e eeuw en bevat dus ook nog het toneel van de rederijkers en de literatuur van reformatie en contrareformatie. Vanaf pagina 112 verlaat hij de middeleeuwen van Van Oostrom om met zijn hoofdstuk Kunst der volksgemeenschap in de 15e eeuw terecht te komen, de periode van het gevleugelde woord, het deel geschreven door Herman Pleij. We krijgen in de nieuwe geschiedenis van de Nederlandse literatuur dus drie volumineuze boekdelen voor de twee van Van Mierlo. Ligt de scheiding tussen deel 1 en deel 2 bij Van Oostrom in grote lijnen rond 1300, dan volgt Van Mierlo een compleet ander indelingsprincipe. De Antwerpse jezuïet ziet het feodaal-ridderlijke rijk der schoonheid reeds in zijn eerste deel, rond bladzijde 325 is dat, dramatisch teloorgaan in een tweede tijdvak, de burgerlijke periode, gevangen in de boeien van de didactiek. De grote boosdoener is Jacob van Maarland, met zijn encyclopedisch, fantasieloos streven naar nuttige en ware dingen, nutschap en de waar. Van Mierlo beweerde ook onomwonden dat hij de vele tienduizenden verzen van Maarland graag cadeau zou geven voor één lied van Adewig. Hoewel Van Mierlo in zijn tweedelige geschiedenis een langer tijdsbestek moest bestrijken, kan ik me toch niet van de indruk ontdoen dat de relatief korte behandeling van de 14e eeuwse literatuur hem eigenlijk goed uitkwam. In zijn eerste deel wijdt hij er nog 81 bladzijden aan in deel 212, maar Van Oostrom heeft ruim drie keer meer. Volgens onze jezuïet kon men in de periode van gisting en verval, dus de 14e eeuw, logischerwijs toch nauwelijks literatuur van hoog niveau verwachten. We mogen er dan ook vluchtig over ingaan, stelt hij letterlijk bij de behandeling van de 14e eeuwse geschiedschrijving. En dat doet hij zonder enige schroom. 5 bladzijden tegenover 32 bij Van Oostrom. En daar zitten dan toch kleppers bij als Melistoke, volgens Van Mierlo koud en langdradig. Lodewijk van Veltem, een slordige rijmelaar. Jan van Elu, zwak van stijl en verstechniek. En Jan van Boendalen, over wie hij zegt, wie nu had gehoopt hier tenminste enige poëzie te mogen genieten, komt bedrogen uit. Daarop komt het neer. Maar ook de zuivere literatuur deelt in de algemene ondergangsstemming van de 14e eeuw bij Van Mierlo. De Reinaard II, het vervolg van Van den Vos Reinaarden. Volgens Van Oostrom, een meesterwerk van subtiel vertelperspectief, is voor Van Mierlo niet helemaal onverdienstelijk, maar geheel onwaarschijnlijk en slechts aandikkerij. Dirk Potter, volgens Van Oostrom het unieke prototype van de meer autonome schrijver van de toekomst, mogen volgens Van Mierlo aangenaam vertellen, maar heeft van de diepte, de hartstocht en de fijnheid van zijn modellen weinig bewaard. Het is poëzie zonder levensgloed. En dan volgt een merkwaardige uitspraak die ik mijn Nederlandse collega's niet wil onthouden. Ik citeer. Toch heeft Potter van zijn verhalen iets eigenaardig Hollands gemaakt. En niet zomaar lukraak vertaald of overgenomen. Dat daarom de Dietse geest aan zelfstandigheid zou hebben gewonnen, valt evenwel sterk te betwijfelen. Einde citaat. Zo kleven Van Mierlo het stigma van verval op de meeste voorbrengselen van de 14e eeuwse letterkunde. En als het, zoals in het geval van de Beatrijslegende, door Van Oostrom uitvoerig behandeld in deel 2,
wel om hoogstaande dichtkunst gaat, dan zal die volgens Van Mierlo beslist wel 13e eeuw zijn. Of omgekeerd. Als het zoals in het leven van Christina de Wonderbare om dichtkunst in een onbeholpen ritme gaat, dan is dat hoogstwaarschijnlijk wel werk uit de tweede helft van de 14e eeuw. Dat kwam hem goed uit. Door het leven van broeder Gerard weg te bannen uit het rijk der schoonheid, kreeg Van Mierlo volop de kans om ongehinderd het mystieke leven van Ludgard en de patrones van Vlaanderen lyrisch te bezingen. Zonder dat dit werd gerelativeerd door de extreme psychosomatische excessen van de Truijense mystica, die door Van Oostrom wordt gekwalificeerd als een sjamaanachtige dorpsgekin. Nu was Van Mierlo met zijn doemdenkerig beeld van de 14e eeuw niet alleen. Hij stond overduidelijk in de traditie van Uizinga's erfstijd der middeleeuwen, een tijd van crisis en neergang, in stijl weliswaar, maar toch een tijd van vervlogen idealen. Dat beeld werd recenter nog in sombere kleuren geschilderd, zoals u wel weet, door Pablo Tuchman. Van Oostrom onderkent de dramatische bewogenheid van een inderdaad waanzinnige eeuw, maar wordt tegelijkertijd gefascineerd door de overlevingsdrift van steden en individu's, door de opkomende moderne gevoeligheid en de talrijk creatief vernieuwende krachten. De wereld lijkt op zijn retour, ja, maar die wereld is evenzeer op zoek naar nieuwe horizonten. Over de reis van Jan van Mandeville weet Van Mierlo niet veel meer te vertellen dan dat het een zonderling werk is en dat de schrijver de Luikse geneesheer Jean de Bourgogne moet zijn. Van Oostrom behandelt het reisverhaal uitvoerig in zijn inleidend hoofdstuk Profiel van een eeuw en hij ontdekt er een nieuwe tijdsgeest in, realistisch en kritisch. Mandeville twijfelt aan de echtheid van de lans van Longinus in de Sainte-Chapelle te Parijs en hij stelt vast dat de Rode Zee echt niet roder is dan een andere zee. En hij bewijst proefondervindelijk dat de aarde rond is, dus bolvormig is en alom bevaarbaar. Hij toont warme interesse in de diversiteit van culturen, wat in sommige handschriften wordt geïllustreerd door tekeningen van de vreemdste volkeren en van vreemde schriftsoorten. Bovendien is hij, Mandeville dus, opmerkelijk tolerant. Er bestaan vele geloofsovertuigingen in de wereld en hij is ervan overtuigd dat God ook die andersgelovigen lief heeft en hun goede werken in dank ontvangt. Met al zijn openheid, nieuwsgierigheid en afstand van schablonen ademt Jan van Mandeville een nieuw klimaat, zo besluit Van Oostrom. Het is dan ook volkomen terecht dat hij als cover voor Wereld in Woorden een treffende miniatuur uit dit werk heeft gekozen, uit een prachtig Tsjechisch handschrift met Vlaamse antecedenten. De zoekende mens die nieuwsgierig in de kosmos stuurt. En zo is de 14e eeuwse literatuur vol van nieuwe vormen en stoffen en beleven we een enorme uitbreiding van bestaande genres. Nieuw zijn toneelteksten, spoken en gebeden op rijm, bijbelvertalingen, medische vakliteratuur enzovoort. En verder zien we een veelvoud aan liederen, kronieken, prozateksten en mystieke werken. De werktitel voor deel 2 was lange tijd voor Van Oostrom, en niet onterecht, een eeuw van expansie. De 14e eeuwse literatuur was dus veel meer dan flauwe aandikkerij van een 13e eeuwse en is de 651 bladzijden van Van Oostrom meer dan overwaard. Veel was hier immers nog braakliggend terrein. Tal van teksten werden nooit in druk gepubliceerd. Daarom vind ik Wereld in Woorden nog indrukwekkender dan Van Oostroms eerste deel. Honderden details moesten zowel uit dikke verzamelhandschriften als uit nauwelijks geïnventariseerde fragmentsnippers worden opgediept, uit rekeningen en ambtelijke stukken. Of zelfs een enkele keer uit de piepkleine tekst in een marginaaltje van een Latijns-Frans getijdenboek van omstreeks 1300, waar een minnaar met een wastafeltje zijn geliefde om genade smeekt.
De gegevens moesten soms ook letterlijk uit de grond worden getrokken. Zoals het tinnen speldje met de borggravinnen van Vergy uit Oosterschelde. Of de lijststeen met een Nederlands lied in wording met muziekannotatie gevonden tijdens archeologische opgravingen op het terrein van de Hofstede te Vliet, de Lopikerkapel bij Utrecht. Van Oostrom werd bij deze schier onmenselijke krachttoer omringd door een schare van schattenzoekers met een hoog Indiana Jones gehalte. Ingrid Biesheuvel, Rempo Sleiderink, de broers Geernaert, Herman Brinkman, Jo Reinaert, Frank Willaert en vele, vele anderen. Hier manifesteert zich vermoedelijk een van de scherpste verschillen tussen Van Mierlo en Van Oostrom. Allebei beschikten ze over een enorme werkkracht en productiviteit. Maar Van Oostrom plukt thans de rijpe vruchten van het Leidse pioniersproject Nederlandse literatuur en cultuur in de middeleeuwen, een LCM, van de jaren 80. En daarvoor een deel uit ontstaande turbo-medievistiek. Bovendien wordt de huidige medio-Nederlandistiek gekenmerkt door een uitgesproken open, zelfs vriendschappelijk klimaat dat vanzelf neigt naar samenwerking en uitwisseling van ideeën. Die open onderzoeksmentaliteit komt ook tot uiting in de begeleidende website bij het boek, waarin fouten bij Van Oostrom worden gecorrigeerd en aanvullingen of alternatieve meningen worden besproken. Dat was anders bij de combatieve Van Mierlo, die als zelfverklaarde allesweter en niet bepaald de man van nuances met zijn vakgenoten op voet van Koude Oorlog leefde. Ze waren met velen. De Winkel, de Vreese, de Voice, Frinks, Van Ginneke, om nog te zwijgen over de Hadewig-specialisten die zijn grote literaire idool durfden te bekritiseren. Toch hebben de beide literatuurhistorici nog meer gemeen. Ze schrijven niet in de eerste plaats voor vakgenoten, maar willen via brede verbanden een verhaal vertellen. Het is hier al herhaaldelijk beklemtoond. Een verhaal voor cultureel geïnteresseerde lezers. In een interview voor de Universiteit Utrecht bekende Van Oostrom zelfs dat hij als wetenschapper een boekenschrijver, een verhalenverteller is en dat specialistische artikelen voor hem slechts vingeroefeningen zijn voor het betere werk. Beide schuwen daarbij geenszins uitgesproken persoonlijke waardeoordelen. Van Mierlo reageerde in dat opzicht tegen de onpartijdige, exact feitelijke beschrijvingen van Te Winkel. En Van Oostrom roeit op tegen de stroom van het anti-kanonieke dogma van de moderne Nederlandistiek. Op een polemische toon vertelt, of beter betoogt, Van Mierlo hoe reeds lang voor Veldeke een oud-Nederlandse kantilenen literatuurgestalte had gekregen. Dat is zijn grote verhaal. Deze mondelinge liederen van eigen bodem moesten zelfs de bloei van de Maaslandse letteren in de 12e eeuw helpen verklaren. Het primaat van Vlaanderen stond echter voor hem buiten kijf. Later volgde Brabant en nog veel later Holland. Ook bij Van Oostrom wordt er uitbundig gezongen. Hij legde zelfs Hadewig mystieke liederen in de mond. Het zingen bepaalde zelfs voor een deel de structuur van zijn project. Zijn verhaal begint met de collectief gezongen psalmen, wat hij zelf omschrijft als de liederen van kleine mensen tot hun ontzagwekkende God, geholpen door de interlineaire vertaling van de Latijnse woorden, en dat zijn de beroemde Wachtendonkse psalmfragmenten. Zijn tweede deel eindigt met de persoonlijke weemoedige eenzang van de achtergebleven vriend in het intimistische en alombekende Egidiuslied uit het Brugse Grutuze handschrift. Hij heeft zelfs nadrukkelijk de muziekannotatie van het beroemde lied in zijn boek opgenomen. Binnen deze muzikale polen van begin en einde vertelt hij het geschiedverhaal van het Nederlands als literaire taal. Aanvankelijk als schuchtere stem in losse woorden, kreunend onder het gewicht van het Latijns vaderlijk gezag, om zich te ontwikkelen tot de zelfbewuste artisticiteit van het Miserere Mei Deus, de openingstekst van datzelfde Grutuze handschrift. Of, zoals het bewaard werd
in een Haags luxe handschrift. Hier is het Latijn enkel nog een opstapje tot een lange poëtische meditatie in de volkstaal op Psalm 50. Al bij al is de gelijkenis tussen de beide literatuurgeschiedenissen dus verrassend groot. Je zou zelfs kunnen stellen, om enigszins te overdrijven, maar om een pregnante uitdrukking van een Gentse historicus te gebruiken, precies over die 14e eeuw, dat Van Oostrom, tot op zekere hoogte weliswaar, de logisch extreme uitdrukkingsvorm is van Van Mierlo. Van Oostrom is zich daarvan bewust en verklaarde zich in het verleden bij alle waardering voor eerdere literatuurgeschiedenissen toch het meest onder de indruk van de eigenzinnige Vlaming. Het is dus beslist geen toeval dat hij het vaakst in zijn literatuurgeschiedenis naar die van Van Mierlo heeft verwezen, namelijk 18 keer. Maar er zijn uiteraard nog verschillen. Hoewel Van Mierlo niet bepaald een povere stilist was, wordt hij bij het schrijven van zijn verhaal in taalvirtuositeit en pregnante omschrijving ruimschoots overtroffen door Van Oostrom. Diens formuleringen zijn even trefzeker als gedurfd. Jan Ipperman noemt hij een plastische chirurg avant la lettre. Jan van Eerlu een embedded oorlogscorrespondent. Hij suggereert dat Lodewijk van Veltem slingeren tussen manisch en depressief eigenlijk aan een bipolaire stoornis leed. En Jan van Leeuwen omschrijft hij als Groenendaals hoogst heige pinksterwonder. En met zijn optimistisch vooruitgangsgeloof gaf Jan van Boendalen de eerste expliciete aanzet tot het poldermodel. Het visioen van Tondalus noemt hij een Iers doorkijkje naar gene zijde. De heraut behoorde volgens hem bij het laat-middeleeuwse ridderwezen als de pedel bij een universiteit. En de Bijbelvertaler van 1360 beschouwt hij als de meest woordenrijke zwijger uit de Nederlandse literatuurgeschiedenis. Hij typeert zelfs het wezen van de literatuurgeschiedenis. Zij, de literatuurgeschiedenis, determineert nu eenmaal liever orchideeën dan dat zij knielt tussen de klaver. Niet alleen strooit Van Oostrom tientallen dergelijke parels kwistig over zijn verhaal, hij heeft ook meer dan zijn Vlaamse voorganger oog voor het sprekende detail, voor de boeiende anekdote. Zo verklaart hij de opmerkelijke voorkeur voor verkleinwoordjes bij de moderne devoten vanuit een eigenzinnig bescheidenheidsideaal. Hij merkt op dat de vader van de medio-Nederlandistiek, W.J.A. Jongbloed, zich als volbloedliberaal bij het verhaal van de uitgetreden non Beatrice iets wat ongemakkelijk voelde. Maar dat hij met zijn uitgave in 1841, nota bene het jaar dat hij 24 werd, een schone slaapster wakker kuste, wat echt wel iets was voor de ridderlijke jongbloed. De daaruit volgende populariteit van de Maria-legende bereikte een hoogtepunt in de herberijming van P.C. Boutens en gaf in 1939, we nemen het allemaal via Frits, aanleiding tot het katholiek damesweekblad Beatrice, dat later zou opgaan in het ook in Vlaanderen al onbekende Libelle. Tussen beide literatuurhistorici bestaat er nochtans een fundamenteel verschil, met name in hun opvatting over literatuur. Echte literatuur wordt voor Van Mierlo geboren uit de volheid des levens, uit de machtige levensdrang, uit de diep en fijngevoeligheid van een groot hart. Het is één grote brok volle menselijkheid. Dan, en alleen dan, is poëzie oorspronkelijk, niet afhankelijk van vreemde invloeden of slaafse vertaling. Dan betreedt onze taal, glanzend in een koninklijk gewaad, het rijk der schoonheid, waar parelen schitteren van het zuiverste gehalte. Van Mierlo heeft het hierover zijn favoriete dichteres, Hadewig, van wie hij getuigt. En ik ken misschien geen werk dat ons zo fier en zo blij kan maken, omdat ons Nederlands toch zo rijk en zo mooi is, als dit. Bij haar passionele liefdeskreten verbleken uiteraard de nuchtere Maarland en zelfs Ruusbroek, hoewel Van Mierlo in zijn literatuurgeschiedenis over de Brabantse mysticus merkelijk milder gestemd is dan in zijn vroegere geschriften.
En merkwaardig genoeg krijgen de exemplen bij de Vlaamse literatuurhistoricus wel goede punten. Die zijn immers volksverbonden en aantrekkelijk door een diepe en volle, maar ongekunstelde openbaring van het leven. Zelfs de liederen van Veldeke, niet echt zijn ding, zijn uiteindelijk toch wel verdienstelijk. Immers, bij al dit conventionele klinkt toch vaak de taal van het echte leven door. Dat middeleeuwse literatuur vaak met genreconventies speelt, subtiel varieert op bekende patronen, ook bij de zogezegde vertalingen, dat ze tegelijk herkenning en verrassing is. Minder bekentenisse literatuur dan registrale, zoals Van Oostrom overvloedig demonstreert, besefte Van Mierlo niet en wilde hij eigenlijk ook niet weten. Zijn esthetica staat wat dat betreft nog volop in de romantische traditie van de priesterdichters, van de hooggestemde idealen rond God en vaderland, in dit geval Christus en Vlaanderen. Het is symptomatisch dat Van Mierlo hoog opliep met de Engelse romantische poëzie en argwanend stond tegenover de moderne literatuur vol twijfel en verscheurdheid. Volgens vrienden wist Van Mierlo zelf de populaire liefdesromannetjes van Kurt Smaler erg te appreciëren, wat door niemand minder dan Felix Timmermans in een gevatte karikatuur werd vastgelegd. Een merkwaardige driehoeksverhouding. Een pater en twee vrouwen. En Adewig kijkt beslist jaloers toe. Maar ook bij Van Oostrom heb ik mij afgevraagd of hij bij de keuze van zijn titels niet door iemand als Willy van der Steen werd geïnspireerd. Die voorkeur voor alliteraties kan toch niet toevallig zijn. Ik besluit. Van Mierlo of Van Oostrom? Op mijn werktafel staan ze naast elkaar. Via de eerste ben ik de medio-Nederlandistiek binnengegleden. Het vak dat mijn werk, mijn hobby en mijn roeping werd. En ondanks zijn manifeste bewustzijnsvernauwing en soms irritante gelijkhebberij, blijft Van Mierlo mij daarom alleen al dierbaar. Om nog even weg te dromen voor het slapen gaan, is mij Van Oostrom veel liever. En dat niet enkel vanwege het handiger formaat van zijn boek. Daarbij staat het suggestieve openingsbeeld van Wereld in Woorden voor altijd op mijn netvlies gebrand. Als de Gentse bibliofiel, Karel van Hultem, het in de winter, zelfs in bed, niet meer warm kon krijgen, dan liet hij zijn bediende oude folianten op zijn voeten leggen. Frits, dit boek is een onwaarschijnlijke krachttoer. Proficiat en bedankt. Dames en heren, ik vind het fantastisch dat we hier met zoveel zijn. Daar bewijst u mij een grote eer mee. Ik besef ook het probleem ervan. Zeker naarmate de bijeenkomst wat langer duurt, zal het voor sommigen toch ook op zijn minst fysiek en wellicht ook psychisch een belasting worden. Maar u wilt mij ook wel gunnen, denk ik, dat een paar woorden toch wel echt gezegd moeten worden. U zult ook wel begrijpen dat het mij momenteel iets wat vreemd te moede is. Na het afgelopen, ik hoop de tegenwoordigheid van geest te hebben om de sprekers, de belangrijkste sprekers in ieder geval, ook nog punctueel terug te geven. Maar in die parade, soms had ik het gevoel dat ik toch iets vervroegd op mijn eigen crematie aanwezig was. Niet katholiek, hè? maar naast dat borstbeeld van Mierlo moest ik nog meer aan iets anders denken. Dank natuurlijk voor het borstbeeld in woorden dat u mij nu hebt geboetseerd. Van Roland Holst, de dichter, is bekend dat hem ooit een borstbeeld van hemzelf werd aangeboden dat buitengewoon flatteus was. En toen schijnt hij te hebben gezegd, ik hoop er nog eens op te lijken. ter zake, want ik loop nu eigenlijk al uit ten opzichte van wat ik had voorgenomen te zeggen. Wat ik had voorgenomen te zeggen was een woord dat ook Mieke Muschoot gebruikte en dat was het woord verwondering. Ik denk eigenlijk, om een beetje breed te beginnen, dat veel wetenschap, ook hele andere wetenschappen en vaak ook niet de beroerdste, voortkomt uit verwondering.
Tot in de apocryfe verhalen toen natuurlijk. Waarom valt die appel van de boom? Waarom stijgt het badwater als ik erin ga zitten? Maar ook, waarom is de hemel blauw? Waarom zijn er zoveel soorten? Waarom is er iets en niet niets? Die bijna soms ook wat naïeve verwondering, waar veel wetenschap mee begint, die bijna kinderlijke vraag soms, heeft wetenschap ook wel gemeen, denk ik, met althans sommige poëzie. Ik moest in ieder geval erg denken aan Schepen liggen er, waarom zo? Leopold. Die verwondering inderdaad, en als ik dat nu op de rand van mijn eigen crematie mag zeggen, denk ik dat veel van mijn eigen werk toch ook wel, zonder dat ik dat eigenlijk met zoveel woorden ergens heb gezegd, of ook niet zo buitengewoon bewust ben geweest, maar toch wel voortkomt uit oprechte verwondering over die Middel-Nederlandse literatuur. Teksten liggen er, waarom zo? Waarom is er eigenlijk zoiets als Middel-Nederlandse literatuur? Dat toch ook best zonder gekund? En waarom is ze zo als ze is? Ik denk eigenlijk dat hoofdvragen zijn. Die eerste vraag, waarom is er iets als Middel-Nederlandse literatuur gekomen, is natuurlijk heel centraal in Stemmen op Schrift. En waarom is ze geworden zoals ze is, is denk ik een leidende gedachte geweest bij het maken van Wereld in Woorden. En als je het zo formuleert, die vraag, die waarom-vraag, waarom is het er eigenlijk en waarom zo, hel je natuurlijk toch wel over naar de vraag van verklaring. En dat is een gevaarlijke pretentie in wetenschappen die, de collega's kennen het onderscheid allemaal. We hebben de natuurwetenschappen en die zijn gericht op verklaring. Die verklaren ook echt iets. En dan heb je de cultuurwetenschappen en die zijn ook niet mis, maar die doen niet aan verklaring, die doen aan begrijpen. Dat is toch het onderscheid wat veel wordt gehanteerd en waar ik ook best veel voor voel. Maar ik denk eigenlijk dat begrijpen ons wat minder lukt dan we soms pretenderen. En het verklaren, dat is dan de troost, misschien juist weer net ietsje meer. Het begrip, en ik denk dat alle collega's dat ook wel zo voelen, dat blijft toch een buitengewoon hachelijke aangelegenheid. En dat heeft natuurlijk voor een deel te maken, zeker als we het over de middeleeuwen hebben, met de enorme lacunes in onze overlevering. Dus het begrip van iets zo vol met gaten, dat is sowieso natuurlijk al bijna onbegonnen werk. Maar eigenlijk misschien is nog wel wezenlijker dat begrip voor die taal, voor die Middel-Nederlandse taal, zelfs voor degene zoals ik, die daar toch eigenlijk al hun hele werkzame leven bijna dag in dag uit mee omgaan, dat begrip toch nog tamelijk rudimentair is, durf ik te zeggen. Wim Gerritsen heeft ooit gezegd, en ik denk dat het een heel waar woord was, dat het voor een hedendaagse spreker van het Nederlands, moedertaalspreker van het Nederlands, Hollander of Vlaming, maakt niet uit, veel beter doenlijk is om vloeiend te worden in het Engels, actief of passief, dan in het Middel-Nederlands. Wat toch eigenlijk wonderlijk is. Maar ik denk dat het zeer waar is. En ik heb het heel vaak gevoeld. En we kunnen dat Middel-Nederlands wel aardig vertalen, denk ik, met behulp van een hele hoop geleerdheid die we daar dan voor kunnen mobiliseren. Maar echt aanvoelen, de gevoelswaarde, die natuurlijk toch zo wezenlijk is in het goede begrip van de taal. Ik denk dat we daar op een niet meer te overbruggen afstand staan. En in het slot van het boek heb ik daar ook een klein beetje mee gespeeld. Inderdaad in het Egidiuslied, zo ongeveer de meest kanonieke tekst uit de hele Middel-Nederlandse literatuur. Je voelt allemaal wel aan wat daarvan het thema is en het achterliggende gevoel. Maar ik heb gezinspeeld op de mogelijkheid, maar meer dan dat is het dan toch ook niet, dat ik eigenlijk helemaal niet zo van overtuigd ben dat de zanger in dat lied er echt van overtuigd is dat ze elkaar na dit leven zullen weerzien. Maar dat is een volstrekte speculatie, dat kan ik met geen enkel serieus argument staven. Dus dat is, als u wilt, ook buiten de orde bijna. Maar het is toch wel typerend dat een lied en een gedicht dat we allemaal zo goed kennen, dat toch nog zoveel wezenlijke begripsvragen overlaat. Nou, laat staan hoe dat met de rest gaat. Dus dat diepere verklaren is wat dat betreft ook een illusie. Maar toch kun je een poging wagen, denk ik. En
wij, velen in ons vak in de afgelopen jaren, hebben het, en ik ook, in dat opzicht toch gezocht in het model, paradigma van de plaatsing van de tekst in zijn historische omgeving als verklarings, tussen aanhalingstekens, model. Om te begrijpen waarom de teksten er zijn en waarom ze zijn zoals ze zijn, zou het kunnen helpen, zo voelden wij dat aan, om ons veel dieper rekenschap te geven van de omstandigheden waarin ze ter wereld kwamen, de mensen voor wie ze bedoeld waren, degene die ze schreven, voor zover je dat wist. En zo probeer je dan het fenomeen Middel-Nederlandse literatuur te verhelderen. We hebben daar in de afgelopen decennia heel veel energie in gestoken met heel veel mensen. En ik denk toch, met alle bezwaren die benadering ook heeft, en zeker ook een zekere eenzijdigheid, wat dat betreft zijn allerlei andere benaderingen ook buitengewoon welkom en misschien zo langzamerhand ook dringend noodzakelijk. Maar dat we toch ook mogen zeggen dat die benadering wel degelijk ook een wetenschappelijke vooruitgang heeft geboekt. Ik kan het in ieder geval zeggen als ik naar mijn eigen werk kijk, als ik nou vergelijk met mijn proefschrift uit 1981, waar al met dit model deze benadering werd geflirt, en Wereld in Woorden, dan is dat een groot verschil. Dat heeft ook met het object te maken. In 1981 was dat die hele gedachte dat die historische omgeving een belangrijke factor zou zijn voor het goede begrip. Dat was niet meer dan een loze hypothese, omdat we van die historische omgeving van die tekst helemaal niks wisten. Dus daar stond ik dan ook wel toch tamelijk met lege handen. Het bleef eigenlijk een pure veronderstelling. En nu, in Wereld in Woorden, kun je daar veel meer mee. Ook omdat ons methodische besef bijgeveild is. Het is allemaal veel genuanceerder geworden en veel minder naïef. Maar ook omdat het object zich er veel meer voor leent. En dat is een geluk wat ik bij dit boek heb gehad. Dat de bronnensituatie voor de 14e eeuw toch beduidend beter is dan de periode daarvoor. Het is ook heel typerend voor de auteurs. Chef Janssens noemde er ook een aantal. Het zijn natuurlijk geweldig indrukwekkende auteurs in de 13e eeuw. Willem die Madokke maakte, Hadewieg, Jacob van Maarland, ook op zijn manier. Maar ze blijven toch tamelijk schimmige gestalten voor ons. Hadewieg wel bij uitstek. Maar Willem die Madokke maakte trouwens niet minder. En ook Maarland, wat weten we er nu helemaal van? Dus dat blijft toch op grote afstand eigenlijk mistig. In dit boek over de 14e eeuw heb ik de mogelijkheid gehad, omdat er gewoon betere bronnen waren, om echte portretten te schetsen van figuren als Jan van Boendalen, Dirk Potter, Ruusbroek ook uiteraard. En nog een heel stel anderen, tot en met ook Jan van Hulst, een van de grote figuren achter het Guthuze handschrift. En de devote zusters van de moderne devotie in Diepeveen. En daarmee heb ik, en daarmee besluit ik dan eigenlijk het inhoudelijke deel van dit woord. Denk ik zelf eigenlijk, als ik zo mag zeggen, dat paradigma van die tekst-context-relaties in dit boek binnen mijn werk het beste geland is. Omdat het zich daar ook het meeste voor leende, het object, en we inmiddels ook methodisch flink wat wijzer waren geworden. Dus dat stemt tot vreugde. Dat gezegd zijnde, en dan kom ik op het tweede stuk van dit verhaal, moet ik natuurlijk ook als eerste wel mijn rekenschap geven van de historische context van mijn eigen boek en van mijn eigen woorden. Het zijn er weer 200.000 geworden. Je zei 651 bladzijden. Dat is wel inclusief de aantekeningen, dames en heren. En het register heb je nu geloof ik ook meegeteld. Maar ik geef toe, heel veel woorden, te veel, ongetwijfeld. Maar het is op een grote schaal geworden en ook die woorden hebben natuurlijk hun context en zijn in zekere zin ook daden. En het boek was zelfs ondenkbaar geweest zonder de juiste context. En het is me een eervolle plicht om daar hier toch vanmiddag een paar instituties en een paar personen heel expliciet voor te danken. In de eerste plaats de grote context, en Chef wees daar ook op, en dat deed me ongelooflijk goed, de grote context van ons vak inderdaad, die generaties van onderzoekers
En het levende bewijs, hoeveel dat betekent heeft voor dit boek, vormen die aantekeningen. Vele lezers zullen ze voor kennisgeving aannemen en misschien denken van waarom word ik daar überhaupt mee lastiggevallen. En toch is het heel typerend, en Marje is daar gelukkig ook het helemaal mee eens, dat wij beide edities van het boek, zowel de gebonden als de paperback editie, met die aantekeningen laten verschijnen. En niet zijn gevallen voor de verleiding om te denken, nou heel veel leken publiek zit niet op die 100 bladzijden te wachten en heeft misschien liever 4 euro korting. Sommetje, nou ja, dat reken jij wel even. hebben we niet gedaan. En ook Mari niet. Omdat die aantekeningen, ook voor wie ze helemaal niet leest, ze vormen wel het kloppend hart van het geheel. En de bloedsomloop van het organisme. Dat komt zeker ook als je een literatuurgeschiedenis schrijft zoals ik. Dan ben je toch ook... ook wel als een koekoek heel vaak aan het broeden in andermans nest. Ook al weet je zelf van sommige teksten best veel, maar het is ondenkbaar om die kennis op dat hoge niveau voor alle teksten te mobiliseren, althans mij zal het niet lukken. Dus je moet heel vaak leentje buur spelen bij anderen en met hun dingen ook proberen weer iets eigens te doen. En ik zie dit zelf ook heel erg, ook als staat mijn naam dan op de omslag. Maar toch ook wel, en de aantekeningen bewijzen het, als het boek van een aantal generaties medio-Nederlandici. En ik neem het zelfs nog wel wat breder, want juist door die historische context heb ik natuurlijk ontzettend veel ook behoefte gehad aan steun van de historische zijde. Dat wil ik toch speciaal noemen. En helemaal hier in Gent. Ik ben de Gentse historici toch wel heel in het bijzonder dankbaar, moet ik zeggen. Wat een standaard wordt daar hoog gehouden. Ik hoop, ik heb heel veel met hun werk gedaan. Ik hoop niet te veel bokken geschoten. Hoewel het soms toch echt ook een vak apart is inderdaad. Maar heel veel dank daarvoor. Nou, die collegiale context die zo wezenlijk is voor dit persoonlijke boek. Die bestaat natuurlijk niet alleen uit personen, maar ook wel degelijk uit instituties. En mijn dankbetuigingen eindigen met, en ja, misschien een beetje vet aangezet, maar ik meen het wel heel erg, eindigen toch ook met een dank aan de universiteit als instelling, als institutie. Misschien wel, dacht ik even half de kathedralen weg, het mooiste wat we aan de middeleeuwen te danken hebben. De universiteit. En een boek als dit. Ja, tenzij je als miljonair geboren wordt, maar dat is alleen maar te maken 6-7 jaar lang in de context van een universiteit. En dan moet je ook nog tot de zeer bevoorrechten behoren. En ik kan de Universiteit Utrecht wat dat betreft ook niet hardgrondig genoeg danken voor ongelooflijke vrijheid om zoveel energie te kunnen steken, zoveel tijd in zo'n project. Dat is echt heel bijzonder. Wat specifieker is er natuurlijk de context van het project van de literatuurgeschiedenis. Een van de hoofdredacteuren heeft gesproken. De Taalunie is zo moedig geweest om het te willen stichten. En daaraan dank ik ook deze hoofdredactie die ook als meelezers ook nog zijn opgetreden. En het was toch wel heel mooi om te merken dat... Ofschoon deze collega's, Mieke Muschoot als modernist en Arie Gelderblom als specialist op het gebied van de 17e eeuw, misschien qua kennis over de middeleeuwen niet zo heel veel aan te brengen hadden. Maar dat juist de gezonde afstand van dergelijke meelezers van dit niveau dat boek ongelooflijk ten goede is gekomen. En het mij ook zeer heeft bemoedigd op deze manier door te gaan. En Mieke, ja, ik wil je heel erg danken voor die woorden. Het was een heel mooi portret. Bijvoorbeeld die waardering waar ik toch bij aarzel. En eerlijk gezegd, als ze allemaal achter elkaar gelezen worden, dan werkt het contraproductief, vrees ik. Maar die waardering voor die vergelijkingen met het nu, die gelukkig omdat het 651 bladzijden zijn, gaan er ook wel eens 5 bladzijden voorbij dat je die niet voor je kiezen krijgt. Maar de waardering ervoor principieel vanuit mensen uit een andere periode komend heeft mij wel eens af en toe over een drempeltje heen geholpen. Verder, en inhoudelijk nog belangrijker met alle respect, is natuurlijk vanuit het project een leescommissie geformeerd van maar liefst 8 collega's waren dit in dit geval de beste kenners van deze materie zo ongeveer. Die hebben heel veel commentaar geleverd op
De derde versie was het, geloof ik. En die commentaren van die 8 meelezers, allemaal onafhankelijk van elkaar, die zijn allemaal naar ons toegekomen. En ons is hier geen pluralis majestatis, maar bedoel ik Ingrid mee, tot wie ik mij zo meteen nog ga richten. Die kwamen naar ons toe en dat heeft een enorme bijdrage betekend. Dat heeft me voor zoveel vergissingen behoed. Ik heb al die stukken bewaard. Ik hoop er eigenlijk ook nog eens iets mee te doen. Want ik vind eigenlijk, het zijn geen publicaties, maar het verdient toch ook wel heel expliciet gezien te worden. Hoeveel daar inderdaad, en Jeff wees er zeer terecht op, denk ik, hoeveel daar is bijgedragen vanuit die gemeenschap, mag ik het toch wel noemen. Om dat boek zo goed mogelijk te maken. Dat heeft die enorme gulheid heeft heel veel betekend. En dat is inderdaad, ik was heel blij dat je dat noemde, denk ik, het grote verschil met het tijdperk van Mierlo. Van wie je inderdaad bijna het gevoel hebt dat hij helemaal geen collega's had. Je noemde er gelukkig een paar. Maar het ging als schepen langs elkaar heen in de nacht. Of er werden banvloeken geslingerd. Of weet ik wat ik de jezuïet mag toeschrijven. Als je dat vergelijkt met nu, en dat zie je natuurlijk wel in meer wetenschappen, maar dus ook in de onze. Een echt forum waarin gedeeld wordt en gediscussieerd wordt. Het heeft het boek enorm gesteund. En dan kom ik op de binnenste schil van het project. Dat zijn in dit geval waren het 4 onmisbare vrouwen die mijn eigen kleine team vormden rondom dit project. Heel kort daarover, maar het moet echt gezegd worden. In de eerste plaats, Ingrid, je bent bescheiden natuurlijk niet vooraan gaan zitten. Maar iedereen in ons vak die weet hoe wij samenwerken en hoe jij werkt, die weet dat het waar is als ik nu het volgende zeg. Namelijk, als we hier waren gerangschikt, geplaceerd voor onze betekenis voor dit boek, dan hadden jij en ik hier vooraan op een tweezitsbankje gezeten. En het is echt fantastisch wat ik aan je heb te danken. Het is het derde boek dat wij samen maken. Het moeilijkste geweest. We hebben ook het meeste lief en leed in die jaren gedeeld. En heel veel dank daarvoor. Ten tweede heeft Kim Raghetli gezorgd voor die schitterende illustraties. Heel fijn dat je daar ook zo de aandacht op vestigt. Inderdaad, de vooruitgang van de techniek valt ons in de schoot. Dat is een zegen die onze generatie heeft natuurlijk. Maar dan moet het ook nog heel goed gedaan worden. Want we kunnen ook allemaal boeken aanwijzen waarin die illustraties toch altijd een beetje stiefkindje zijn gebleven. Net iets te laat zijn ze gaan vergaren. Iets te slechte materiaal gekregen. Niet helemaal de juiste keuze omdat wat men eigenlijk wilde hebben er niet meer was. Of in ieder geval niet meer zo snel te bemachtigen was. Nou ja, dankzij het mooie project en de steun en de mogelijkheid die ik ervoor had en de beschikbaarheid van iemand die dat echt kon en wilde, zijn denk ik de illustraties van een enorme kracht in dit boek geworden. En heel veel dank daarvoor. Ten derde, Manon, mijn secretaresse, doet het maximaal om te zorgen dat ik zoveel mogelijk tijd in dat boek kan steken. Dat is toch, ik wil het toch even heel speciaal noemen. En zoals jij ook nog weer voor de website hebt gewerkt die vandaag de lucht in is gegaan. Of vannacht, u heeft het ongetwijfeld al gezien. Om 12 uur was die online. dat is allemaal natuurlijk, dat is niet mijn verdienste. Dat is genade, mogen we dat in sommige universiteiten zou men zeggen genade. Maar ja, dat betekent veel voor mij. En de laatste van het viertal is Achie Langendijk geweest. Die voor de tweede keer nu als externe redacteur deze tekst buitengewoon gedetailleerd heeft doorgenomen. Ik moet zeggen, ik heb nooit zo goed begrepen van collega's, je hoort wel eens wat, dat ze in een soort polemische stand staan ten aanzien van de bemoeienis van redacteuren met hun kostbare proza. We nu niet een karikatuur van maken, maar we herkennen het wel, denk ik. Er zijn heel wat mensen die oprecht vinden dat die redacteur er maar van af moet blijven, want die heeft het toch niet geschreven, die heeft het toch niet helemaal begrepen en jij hebt er allemaal zo goed over nagedacht. Dat zal allemaal zo zijn. Maar ik ben toch wel heel erg blij dat er juist wel iemand is, mits van de goede soort natuurlijk, zoals zij, die daar zo afstandelijk naar kan kijken.
En we zijn ooit ergens opgetreden samen voor een groep studenten. En toen zei jij tegen die studenten, dat is me wel bijgebleven, van ja, hij kan wel aardig schrijven, maar het belangrijkste wat je moet doen als redacteur is hem tegen zichzelf in bescherming nemen. En dat was een heel waar woord. En nu we net ook wat van die citaten hoorden, dacht ik van ja, misschien had het nog vaker gemoeten. Maar nogmaals, er zitten soms 60 bladzijden tussen twee van die boutades. Laat ik zeggen, als u zich eraan ergert bij de lectuur, wat ik me prima kan voorstellen, dat u het toch hier of daar een beetje te aanstellerig vindt. Aan Achie heeft het niet gelegen. Dat is dan mijn eigen wijzigheid geweest. Dat ik echt geen afscheid kon nemen van die ene dingen. Maar dankzij jou is er ook een hele hoop onzin uit verdwenen. En is het allemaal veel compacter en raker geworden. Zonder jou was ik veel vaker uit de bocht gevlogen als verteller en als stylist. Nou, al die goede zorgen van al die goede feeën leiden dan inderdaad. Dank voor de waardering daarvoor, Mai, dat er hele mooie kopij naar de uitgeverij kon. Dat besef ik ook. Wat dat betreft zijn wij inderdaad vast wel fijne auteurs om mee te werken. Maar vervolgens zal je toch ook de uitgeverijen de kost geven die daar niet zo goed mee omgaan. En ik moet zeggen, zoals jullie nu dit project hebben begeleid, gedaan tot vandaag, tot en met vandaag en ook nog hierna. Het is werkelijk prachtig. Ik voel me zeer, zeer vereerd dat er zoveel zorg aan dat werk wordt besteed. Van de redactie naar de productie, naar de marketing van het geheel. Het is eerste klas en ik kon niet beter terecht zijn. En je vindt het ook niet erg, Maya, als ik toch even iets tegen Marieke zeg. Ik van alle aanwezigen hier in de zaal realiseer ik me nu het allerlangste ken. Wij kennen elkaar, ik ken jou, 53 jaar. Het is toch wel heel bijzonder dat wat ik me nog herinner, die verhalen die ik als ouder broertje vertelde op school met zoveel plezier over dat guitige zusje met haar ondeugende streken, dat zusje nu heeft gezorgd dat het proza van haar grote broer in de plooi bleef en goed terecht kwam. Dat is toch heel erg bijzonder. En papa en mama zouden wel heel trots zijn vandaag, denk ik. Hoog tijd om het boek los te laten. We zullen zien wat het wordt. Aan het slot wil ik toch heel speciaal de Kantel danken voor deze gastvrijheid. Het is voor ons Medio-Nederlanders zien natuurlijk een hele bijzondere ruimte hier. Ik zal tempo maken, maar dat wil ik toch nog wel even zeggen. Het huis van Jan Frans Willems en zoveel anderen. Het huis waar ook de literatuurgeschiedenis, het eerdere project, samenwerkingsproject van Bauer, is geboren. De tekeningen die we zagen volgens mij door Felix Timmermans van Mierlo zijn hier gemaakt in dit gebouw tijdens vergaderingen van de Kantel. Want ook toen dwaalde de gedachte wel eens af tijdens een vergadering. Dus kortom, heel veel voetstappen heeft ons vak hier liggen. En daarom is het heel bijzonder om het hier te doen. Er werd ook al een paar keer op gewezen dat de verhouding tussen Nederland en Vlaanderen soms een beetje delicaat is. Ik las in het jubileumboek van de Kantel tot mijn gêne toch wel dat de KNAW aanvankelijk, als het aan de KNAW had gelegen, was die hele Kantel er niet gekomen. Dat is weer zo'n pijnlijk staaltje van Hollandse monopolisme en arrogantie. Maar gelukkig is het niet, heeft de KNAW haar zin niet gekregen. En dat we het Guthuze handschrift hebben verworven. Ik rijd gerust gewoon opgekocht. Er gebeuren nu prachtige dingen mee. Dat is het goede nieuws. Maar dat ligt niet aan Holland speciaal. Maar dat is de gang van privaat naar publiek bezit. Ik denk dat alle collega's daar wel ongeveer hetzelfde over denken. Het is fijn dat het nu in openbaar bezit is, maar het is niet helemaal lekker dat het hier niet meer is. Maar goed, dat zijn allemaal kleine dingen in verhouding tot de veel grotere verbondenheid die we voelen. Een verbondenheid soms per trein, die het niet altijd doet. Maar veel groter per taal, die het altijd doet. En dat is mijn echte slotakkoord. Het is een boek over literatuur, inderdaad. Maar voor mij uiteindelijk, als ik er nu zo naar kijk, is het toch eigenlijk misschien toch nog vooral wel een boek over de taal. Over het belang, van die taal als menselijke faculteit. En dan die Middel-Nederlandse taal is dan eigenlijk exemplarisch voor die hele middeleeuwen.
herkenbaar en vreemd tegelijkertijd. En juist in die taal komen die verre mensen, denk ik, ons naderbij. En daarom is die taal ook zo'n prachtig object voor wetenschap. En heel veel andere wetenschappen doen daar niks mee. Astronomie, een fantastische wetenschap. Maar het is wel erg stil in dat heelal. En dan is het toch ook wel heel mooi dat er ook een paar mensen zijn die naar die andere kant kijken, naar dat geroezemoes van heden en verleden. En daar de ontzagwekkende rijkdom, niet kleiner denk ik dan die van de sterrenhemel, van proberen te demonstreren. En het boek wemelt ook van prachtige uitdrukkingen die mij gewoon in de schoot vielen omdat ze in die teksten stonden. Ik noem een enkele. Dirk van Delft zegt ter toelichting van dat verre reizen maken vormend is voor mensen, zegt hij, als ze thuisgebleven waren, ze zouden als otteren en de mollen geweest zijn. Prachtig beeld. Moet je als schrijver zelf ook helemaal niks meer aan toevoegen. Gewoon citeren en door naar iets anders. Of van die kennelijk staande uitdrukkingen die dan in die 14e eeuw rondgaan. Zoals zo'n gezegde over het risico van corruptie. En dat er geld of andere dingen aan de strijkstok blijven hangen. De prachtige uitdrukking. Wie honing lepelt, zal zijn vingers aflikken. Prachtig. Gaat u hem morgen gebruiken of vanavond al, zou ik zeggen. En zo heb ik nog wel een paar suggesties. De Bijbelvertaler van 1360, als hij het heeft over de mensen die altijd maar kritiek leveren op zijn werk, dan noemt hij dat beknagen. Ook zo'n woord wat ik graag weer in het Nederlands ingevoerd zou zien, beknagen. Het heeft inderdaad zo dat venijnigen en stoelpoten. Je krijgt er meteen een heel beeld van. Of bij de moderne devotie je openstellen voor kritiek. De uitdrukking je stoeltje in de as zetten. Ook heel, heel, heel mooi. Schitterende beelden bij Rusbroek, bij wie de mens naar God kijkt zoals een vleermuis naar de zon. Maar dan ook weer hele frivole taal. Zoals de uitdrukking zien even oude voor het mannelijk lid zijn leeftijdsgenoot. Ja. Daar staat, ik wist het, dus ik kon het voorbereiden. De taal is gans het volk. Zo zouden we het niet meer zeggen. Dat oogt bijzonder antiquarisch. En toch denk ik dat er naar onze tijd vertaald wel nog steeds iets in zit. Laten we dan zeggen, de taal is wat de mens maakt. Lid hier, Walter van der Broek, heeft gezegd over de kantel. We staan op wacht bij de taal. Heel mooi. Waarbij ik het dan voor de gelegenheid graag niet zou interpreteren in de zin van een strenge schildwacht die toelaat wie erbij hoort en wie buiten moet blijven. Daar gaat het hem ook duidelijk helemaal niet om. Maar gewoon het koesteren van het voornaamste gereedschap van de mens om voluit mens te zijn. Ik kan het niet anders zien. Onze woorden, dames en heren, zijn misschien toch wel onze belangrijkste daden. En daarom ben ik nu maar even lang aan het woord geweest. Excuus daarvoor, maar is het ook hoog tijd om op te houden met deze woordenstromen en deze dadendrang. Ik dank u heel erg dat u hier dit met mij wilt vieren. Dank u wel. Ik ben een beetje sprakeloos, maar al die honing die ons is opgelepeld en waarbij we onze vingers nog lang zullen moeten aflikken. Wie Frits van Oostrom heeft gehoord, moet beseffen dat hij op zijn minst zo goed schrijft als hij spreekt. En het is dus de hoogste tijd om naar de boeken over te stappen, er naar te grijpen, ze te verslinden. Ze lezen inderdaad, ik wou bijna zeggen, als een trein, maar dat is om te beginnen een anachronisme als we het over de middeleeuwen hebben. En vandaag de dag ook een sterk belast begrip. Laten we zeggen, ze lezen zoals de Benelux-trein die op belangrijke plaatsen stopt en je ook even de tijd geeft om te bekomen en de dingen tot jezelf te laten komen, tot zichzelf en tot jouzelf als lezer te laten komen. Het moment is aangebroken om het eerste exemplaar
over te maken aan de initiatiefnemer van het hele project. En dat is de secretaris-generaal in dit geval. Het is eigenlijk de Nederlandse Taalunie, vertegenwoordigd door haar secretaris-generaal. En ons medelid Mieke Muschoot heeft het op zich genomen om dat exemplaar uit te reiken. Ik ga kort nog iets zeggen. Bedankt, dames en heren. Ik wil om te beginnen professor Van Oostrom en de redactie en de uitgever hartelijk danken voor dit bijzonder mooie boek. En ik heb iets met boeken. In mijn vorige job als directeur van Boek.be had ik er zelfs erg veel mee. 20.000 titels per jaar in het Nederlandstalig gebied, om maar iets te zeggen. Maar ik moet toch iets bekennen. Dit boek is niet alleen het eerste dat ik als algemeen secretaris van de Nederlandse Taalunie in ontvangst mag nemen. Het is gewoon de eerste keer dat ik een boek op een podium in ontvangst neem. Dat maakt die overhandiging voor mij toch wel een beetje tot een symbolisch moment. U zult het mij niet kwalijk nemen dat ik de afgelopen maand de voorrang gegeven heb aan de exploratie van mijn nieuwe plek, de Taalunie. Maar ik heb de drukproef toch wel met iets meer dan oppervlakkig doorgebladerd. Nu, ik moet ook bekennen dat ik van nature eerder een boek over nieuwe digitale trends of innovatie in het uitgeversvak zou vastnemen. Uit mezelf zou ik dus niet zo snel in de middeleeuwen duiken. Dat ik in het boek het uit de vorige eeuw afkomstige economische begrip creatieve destructie als motor van innovatie in de middeleeuwen, in de middeleeuwse context gebruikt zag worden, ter verklaring van de innovatie in de middeleeuwen, verraste mij dus aangenaam. Ik moet het toegeven, ik vind het een begeesterend werk. Ook omdat ik nog op zoek ben naar context, naar de context van wat de Taalunie doet, bijvoorbeeld als het gaat om spelling, taalvariatie en het gebruik van Nederlands in allerlei domeinen van het maatschappelijk leven. Daarom ook heeft het mij meer dan oppervlakkig geïnteresseerd. Zo ontdekte ik dat het in de 14e eeuw geschreven Nederlands, dat ik er redelijk veel van begrijp, ook al was Nederlands toen geen standaardtaal, maar eerder een verzameling van dialecten. En ook al spelde iedereen zoals hij het uitsprak. En dat deed me dan denken aan mijn eerste mailtje dat ik kreeg in mijn nieuwe functie, met de vraag of we niet beter zouden overschakelen op fonetische spelling, omdat dat de dingen zou vereenvoudigen. Het was geen grap. Op de laatste boekenbeurs hoorde ik Stef Bos vertellen hoe hij, toen hij als Nederlander net in Vlaanderen aankwam en dringend op zoek naar een toilet was, naar de Antwerpse hoerenbuurt gestuurd werd. Een hilarisch verhaal waar we nu om kunnen lachen. En kijk, ook in het boek blijft dit verhaal mij achtervolgen in een ogenschijnlijk banaal versje over een jongen die zijn vriendin besluipt. Ik kwam gegaan met listen daar ik mijn zoet lief wiste. Ik sprak, lief, waar biste, wat maakste, kakste of piste. Duidelijk en niet voor interpretatie vatbaar, dacht ik, tot ik uw vertaling las, meneer Van Oostrom. Ik ging stilletjes naar de plaats waar ik wist waar mijn liefje verbleef, tot zover geen misverstand. Ik zei, schatje, waar ben je? Wat doe je? Zit je te poepen of te plassen? Zal dit nu voor de Vlaamse lezers de geschiedenis ingaan als een vers over een jongen die bang is dat zijn meisje alweer vreemd gaat? Nee, natuurlijk niet. Intussen kennen we dat soort variaties voldoende en we weten ook waar het vandaan komt. De variatie is interessant, maar als we genoeg ons best doen, verstaan we elkaar wel. Wat mij vooral verraste is hoe het geschreven Nederlands op allerlei domeinen ook terrein won. Ook geleerden kregen steeds meer Nederlandstalige boeken in hun boekenkast. Er waren fervente pleitbezorgers voor het gebruik van het geschreven Nederlands, voor bijvoorbeeld vakliteratuur, wetenschap en de Bijbel in plaats van het Latijn. Overigens, precies op de dag dat ik het manuscript doorbladerde, stuurde de paus voor het eerst een tweet de wereld in vanaf een speciaal Latijns Twitter-account, waarmee hij de officiële taal van de katholieke kerk opnieuw leven hoopt in te blazen. We houden hem in de gaten. Dit geheel terzijde, maar ik maak wel graag van deze gelegenheid nog even gebruik om te pleiten voor het Nederlands als wetenschappelijke publicatietaal. Vorige week, en ook vandaag hebben we dat gedaan, starten we gesprekken op over welke standpunten we kunnen innemen over het gebruik van het Nederlands in het hoger onderwijs. In Vlaanderen is dat decretaal wettelijk geregeld, in Nederland niet. Maar wetten houden evoluties niet tegen. We moeten dus alert blijven.
Vorige week heeft de Raad voor de Nederlandse Taal en Letteren mij gevraagd om mijn visie te formuleren op het prijzenbeleid van de Taalunie. Ik zou graag met wat mensen eens van gedachten wisselen over een beloning of een prijs voor mensen die hun wetenschappelijk werk in het Nederlands schrijven. Dames en heren, voor mij een inspirerend boek dus op veel gebieden. En het brengt ons weer een stap dichter bij de voltooiing van de geschiedenis van de Nederlandse literatuur. In 1997 zette de Raad voor de Nederlandse Taal en Letteren dit in gang. In 2006 namen Prinsessen de eerste twee delen in ontvangst. Ik bevind mij dus in goed gezelschap. Maar ik kijk vooral ook uit naar het vervolg van de reeks, dat stilaan het motto verdient, moeilijk gaat ook. Beste redactie, uitgever en auteurs die nog bezig zijn, ik zou zeggen, hou vol en hou vooral ook de kwaliteit vol. En blijf werken in de geest van de opzet van het project. Dan is het geld dat de Taalunie hierin geïnvesteerd heeft, heel goed besteed. Professor Van Oostrom en allen die erbij betrokken geweest zijn, nogmaals hartelijk gefeliciteerd. Dank u.